Wina toko mirosu in Tilburg. We ap kwa toko, we ser gruntu, we ser nyansani. A bedrijf doen aan familie, mi pa, mi ma, mi kinsa. First disi ube ap een restaurant. We serie, we zijn echt tropische producten uit Suriname. We post dosugo na stranang. Dus franchement, c'est un dosugo, we zijn een ding. Teko in Togo, we zijn nyansantu, we zijn nasi, we zijn bami, maar we zijn echte groentutu. Ikanyawan, wan rijst, amsooi, zoutvlees. Tide user worst, uba vleesworst, bloedworst, user omen groentu, verse kokos, en user piki ding, maar user ding. Is zelfs als dit na zo propos. Heel gezond. No, feit dat agozond toe. Dit is mijn café nu in Tilburg, Molenbokstraat 66, dit is mijn café nu. Teko na pes alleen maar presiri, lafu. Je kan gaan lafu in zee, je kan gaan lafu terug. Yes? Bedankt voor het kijken. Abonneer nu, zodat je makkelijk de taal van Suriname kan leren. En als je deze video interessant vond, check dan de volgende video. Want wat je daar gaat leren, wil je echt niet missen.